Er zijn honderden bloeddonoren nodig in Zeeland. Ik doe echt een beroep op iedereen die misschien ooit eens heeft meegemaakt in de omgeving dat iemand bloed nodig had. Dat kwam niet uit de kraan. Daarvoor was een ander mens nodig die wat van de tijd heeft afgestaan. En verder in deze uitzending. Tientallen meldingen over verhitte dieren. En verrassing, ineens een international op het veld. Goedenavond. We beginnen met nieuws over vuurwerk, of beter gezegd geen vuurwerk. Tijdens de komende jaarwisseling mag nergens in Zeeland vuurwerk worden afgestoken. Het vuurwerkverbod gaat in dit jaar. Alleen verenigingen of stichtingen die een ontheffing hebben gekregen mogen vuurwerk afsteken. Maar in Zeeland is dus besloten aan niemand een ontheffing te verlenen. De gemeenten doen dit zodat de aanpak overal in onze provincie hetzelfde is. Na de komende jaarwisseling bekijken ze samen met de hulpdiensten hoe alles is verlopen. En daarna beslissen ze of er volgend jaar wel ontheffingen kunnen worden verleend. De afgelopen weken zijn zo'n 40 meldingen binnengekomen over dieren in Zeeland die mogelijk te veel last hebben van de hitte. De Partij voor de Dieren opende daar een meldpunt voor. Het zijn meldingen van dieren die in de zon staan in behoorlijk hoge temperaturen. En natuurlijk ook felle zon. En het betreft vaak dieren die zonder water staan. Dus dat er geen water beschikbaar is voor de dieren om te drinken. Ja, je let er wel extra op. Ze hebben hier constant water en de schaduw die probeer je te geven zoveel als je kan. Thuis de koeien die lopen nou in de wei achter de stal. Ze kunnen in de stal, ze kunnen uit de stal. Dan kunnen ze er eigenlijk een beetje bedrijven. Ja, je hebt een koe om wat aan te verdienen, dus je moet er goed voor zorgen. Nou, het kan heel goed samen gaan als er inderdaad schuilmogelijkheden zijn. Dus bomen zijn ideaal, want die geven ideale koelte. En als die er niet zijn, dan kunnen er ook schuildakjes zijn of parasols of doeken. Maar dat gaat niet overal goed, nee. Er worden regelmatig dieren gezien die in de wei staan zonder enige beschutting. Een dier in nood melden kan via 144 of zelfs via 112 als er direct levensgevaar is. De douane gaat live meekijken met de camera's van havenbedrijf Noordseaport. Bij verdachte situaties kunnen douaniers dan sneller ingrijpen. Met als doel om criminaliteit in de haven tegen te gaan. De douane doet dit al in de haven van Rotterdam en op Schiphol. Gezocht met spoed honderden nieuwe bloeddonoren. Ze zijn hard nodig om de bloedvoorziening in Zeeland op peil te houden. En dan vooral het bloedplasma, want daar is steeds meer behoefte aan, zeggen ze bij bloedbank Sanquin in Goes. We beginnen maar even met een waarschuwing. Kun je niet goed tegen naalden en bloed? Doe dan maar even je ogen dicht. En daar komt hij. Ja hoor, je kunt weer kijken. Dit is de arm en het bloed van Kees Marinissen uit Middelburg. Hij doneert al 25 jaar. Toen woonde ik nog in Spijkenisse en toen reed ik langs de bloedafnamepunt. En ik had het al heel vaak bedacht van het zou moeten kunnen. Het is een heel goed idee. En ja, toen heb ik het maar gelijk gedaan. Ben ik gelijk naar binnen gegaan en is het begonnen. Hier in Goes komen op één dag soms wel bijna 100 mensen net als Kees bloed doneren. Toch is dat lang niet genoeg en dat heeft te maken met de toenemende vraag hiernaar. Dit gele goedje, dat is bloedplasma. Bijvoorbeeld bij stollingsproblematiek of bij immuunproblematiek. Dat kan dus alleen door een plasmadonor worden geholpen. En ja, patiënten die medicatie krijgen, leven langer, hebben dus meer van die geneesmiddelen nodig. Er worden steeds meer mensen vroeger in een ziekteproces gediagnosticeerd. Zo zien die vraag, wereldwijd overigens, stijgen en best hard ook. Wat hier dus steeds vaker gebeurt, het bloed wordt uit het lichaam gehaald, gaat door dit apparaat heen. De plasma wordt er dan uitgefilterd en de rest van het bloed gaat weer terug het lichaam in. Het vergt dan ook minder van het lichaam dan de traditionele manier van bloed geven. Het prikken is een ding. Ik heb al collega's proberen zover te krijgen, maar ik kreeg ze niet mee. Want ik ben bang voor een naald of dat soort verhaal. Maar ja, ik kan uit de ondervinding vertellen dat het helemaal niet zo eng is als dat het misschien lijkt. En ja, zoals ik zeg, het kost mij geen moeite. Met plasma kun je zelf de afspraak inplannen. Dus je kan het inplannen wanneer je het zelf het beste uitkomt. Dus ik zou zeggen, doe het gewoon en neem die stap een keer. Dan weet je vanzelf of het wel of niet een idee is. Ik praat erover door met collega Marieke Kerklaan. Ja, er is dus meer bloedplasma nodig, minder gewoon bloed. Hoe komt dat?
Komt omdat de operaties in de ziekenhuizen preciezer zijn geworden. Dus er is sprake van minder bloedverlies. Het heeft ook te maken met de verschuiving in de behandeling bij bijvoorbeeld kanker. Minder chemo, waar dus bloed voor nodig is. En meer immuuntherapie, waar dat bloedplasma voor nodig is. Maar nu zijn er dus nog wel honderden donoren nodig. Hoe zit dat dan? Ja, ook hier speelt vergrijzing een belangrijke rol. Hè. Die donoren worden simpelweg ouder, overlijden ook. En dus inderdaad die toenemende vraag naar dat bloedplasma. De bloedbank is een campagne gestart. Ze zijn op zoek naar 700 Zeeuwse donoren. Tot nu toe hebben zich 150 gemeld, dus dat is nog lang niet genoeg. Aan welke voorwaarden moet je dan voldoen? Ja, je moet volwassen zijn, meer dan 50 kilo wegen... en ook nooit bijvoorbeeld iets gespoten hebben van drugs of doping in je lijf. En ja, dat zijn dus wel belangrijke factoren. En ja, je wordt ook, wat wel belangrijk is om te zeggen... je wordt goed van tevoren in de gaten gehouden. Je moet ook allerlei controles doen, maar ook zeker tijdens het doneren... en daarna houden ze je goed in de gaten. En krijg je daar nou geld voor? Nee, dat is vrijwillig. Ik denk ook dat je het vooral moet doen omdat je dus mensen graag wil helpen. Je krijgt af en toe wel een attentie als je bijvoorbeeld een aantal keren hebt gedoneerd. Maar het is vooral vrijwillig. Ja, dus je krijgt een koek tijdens het doneren, een glas jus en dat was het. Ja, en je moet het vooral doen inderdaad, omdat je denk ik andere mensen graag wil helpen. Dankjewel, Marika. 10 miljoen euro. Zoveel geld is de komende 3 jaar beschikbaar om het grensgebied tussen Vlaanderen en Zeeland aantrekkelijker te maken. Met het project ZwinQuest moet de streek een plek worden waar bewoners en bezoekers het landschap en de geschiedenis kunnen ontdekken. De subsidie van zo'n 10 miljoen euro wordt vooral gebruikt voor het landschapspark Zwinstreek. Dan praten we eigenlijk over een heel groot grensoverschrijdend gebied rondom het Zwin. Het Zwin is natuurlijk wel bekend, historisch heel prominent in de ontwikkeling geweest van onze streek. Grensoverschrijdend, dus met Vlaanderen en met Nederland. Dat zich uitstrekt over het grondgebied van 6 steden en gemeenten. Dus Brugge, Damme, Knokke-Heist maken er deel van uit, maar ook Sint-Laurijns, Maldegem en de gemeente Sluis in Zeeland. De reden dat dit landschapspark dit geld heeft gekregen is te danken aan het uitzonderlijke karakter van de grensregio. Omwille van de unieke natuurwaarden, omwille van de rijke cultuurhistorie in de grensstreek. Maar er is ook een heel actieve landbouw waar van alles te beleven valt, die ook food levert voor restaurants en voor heel wat huishoudens hier in de streek. Dus die rijkdom die we hier in de streek aanwezig hebben, is ook de sterkte waar we de streek mee op de kaart willen zetten voor bezoekers en voor de eigen inwoners ook hier. En waar we dus mooie projecten kunnen ontwikkelen in ons gebied grensoverschrijdend. Het ZwinQuest-project rust volgens Vermu op verschillende pijlers om de regio aantrekkelijker te maken voor bezoekers. Een van de lijnen is het ontwikkelen van onthaalpoorten. Dat zijn specifieke punten waar bijvoorbeeld toeristen komen, het gebied binnenkomen en waar ze uitleg kunnen krijgen om te zien wat is er allemaal te doen in het gebied. Maar we hebben ook kleinere onthaalpunten. Dat zijn dan de musea bijvoorbeeld, die mee oriënteren op het erfgoed en op de geschiedenis van de streek. Maar ook kerktorens, hoe kunnen we die ontwikkelen zodat mensen daar als uitzichtpunt kunnen gebruiken. En dan hebben we vervolgens nog een derde lijn. En dat is meer de beleving in het gebied ook verder te ontwikkelen. Bijvoorbeeld met fiets- en wandelpaden, met routes. Met allerlei ontwikkelingen die mogelijk zijn. Naast het aantrekken van bezoekers is het volgens Vermeers ook de bedoeling om het toerisme te spreiden over de regio. Toerisme in een plattelandsregio als de Zwinstreek is belangrijk. Aan de kust zien we vrij druk toerisme ook ontstaan. Dat is voor de lokale bevolking ook niet altijd interessant, die drukte. Dus we willen eigenlijk die drukte een stuk gaan spreiden in ruimte en tijd. En daarom zoomen we ook in op het achterland, om dat toegankelijker, aantrekkelijker te maken, maar ook de kwaliteit te verhogen, ook te laten zien en te vertellen hoe is de historie van dat gebied, hoe is het gekomen dat die kreken daar zijn. De Staats-Spaanse linies bijvoorbeeld, om juist het achterland aantrekkelijk te maken en niet alles te focussen op het vrij drukke kustgebied. De eerste resultaten zullen in 2028 zichtbaar zijn voor de bewoners en bezoekers.
Hij speelde deze zomer op het WK en maakte de overstap naar het Londense Tottenham Hotspur. En toch vond Jan-Paul van Hekken ook nog tijd voor een bezoek aan Zeeland. Hij verraste vandaag tientallen voetballertjes bij de Van Hekken Academy. Eigenlijk zou hij er niet bij zijn. Maar tot verrassing van de bijna 60 jonge voetballers kwam hij toch even langs. WK-ganger Jan-Paul van Hekken stapte vanmiddag de kantine in Zierikzee binnen om de allereerste trainingsdagen van de Academy bij te wonen. Ja, ik vind dat wel tof. Ja, dat je dat doet, ook al heb je het super druk. Ik vind het heel speciaal, want hij voetbalt ook bij het WK en ja, gewoon speciaal. Iedereen had het ook wel een beetje verwacht als je aan deze dagen meedoet. De verdediger, die deze zomer nog met het Nederlandse elftal op het WK speelde, keek vandaag mee bij trainingen en beantwoordde vragen. Vond je het leuk op het WK? Helaas iets te vroeg naar huis gegaan, dat wel. Alleen, ik vond het echt geweldig. En ik hoop dat ik nog een keer op een WK mag staan. En ik hoop dat een van jullie misschien daar ook ooit mag staan. Dat zou heel mooi zijn. Vandaag had ik de tijd, dus ik zeg ik kom even langs. En je ziet dat die gastjes het allemaal heel leuk vinden. Dus dat geeft natuurlijk heel veel voldoening. De trainingsdagen waren al gepland voor zijn succesvolle zomer. De 4 broers van Hekken begonnen in april een eigen sportbedrijf. Met de clinics willen ze kinderen enthousiast maken voor sport en beweging. De zomer zal nu in het teken staan van echte voetbalactiviteiten. Maar daarna willen we juist ook verder op scholen en in de parken, in de wijken. Om daar juist ook de kinderen die wat minder toegang hebben of minder sporten, daar minder aandacht vanuit te krijgen van thuis of zelf hebben. Ja, om die juist meer in beweging te krijgen en ook aan sporten te krijgen. De deelnemers kwamen om beter te leren voetballen. Maar dankzij het onverwachte bezoek van Jan-Paul kregen ze er ook een ontmoeting bij die ze niet snel zullen vergeten. Veel zon vandaag, maar er was minder wind dan gisteren en daardoor werd het nog ietsjes warmer. Morgen meer van hetzelfde, overmorgen ook. Richting het einde van de week komt er meer bewolking, gaat de temperatuur omlaag en is er kans op regen. Ja, dat klinkt heerlijk, eerlijk gezegd. Maar zover is het nog niet. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.